In deze video ontmaskeren we iemand van Defensie. Maar je werkt bij Defensie, man. Krijg ik schokkende pakketjes? Kijk. En confronteer ik een pro-Anna-leider. Ik doe erg om erger te voorkomen. Want erg willen ze toch wel. Snap je het? Hoi, leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe video van Vrije Vogels. En vandaag gaan we het hebben over een onderwerp wat me heeft geraakt. Tijdens het maken van dit item ben ik me namelijk rot geschrokken. Wel vaker, maar bij deze is het wel heel heftig, vond ik. Een belangrijk onderwerp. En dus deze video, want waar gaan we het dan over hebben, vraag je je af. Nou, we gaan het hebben over anorexia, pro-Anna en de coaches. En daarvoor moet ik natuurlijk eerst uitleggen, wat zijn coaches, wat is anorexia... En wat is pro-Anna? Ja, wat is nou anorexia? Nou, dat is een ziekte die je als jongen of als meisje gewoon kan krijgen. Vaak op een wat jongere leeftijd. En wat betekent dat nou? Nou, als je anorexia hebt, betekent het dat je helemaal geobsedeerd bent met je gewicht, eten, je lichaamsbouw, eigenlijk alles daaromheen. Daar ben je helemaal van in de waan. En dat heeft dan als gevolg dat je heel onzeker bent, beïnvloedbaar en ontzettend graag wil afvallen. Een eetstoornis is het daarom ook. Je valt af en eigenlijk zonder einde. Het is eigenlijk nooit goed. Anorexia is dan ook een ziekte waar je echt van kan overlijden. Mensen weten dat vaak niet, maar het is een ziekte waar je dood aan kan gaan. Oké, dat is anorexia, de ziekte. Nou ja, dat kan je krijgen, maar wat is daar dan mee? Nou, er is ook nog een andere kant van anorexia en dat heet pro-Anna. En wat is dat nou? Je wil dat diegene ziek blijft en dat diegene zieker wordt. En dat is natuurlijk levensgevaarlijk, omdat anorexia een ziekte is waar je op een gegeven moment aan kan overlijden. En pro-Anna is dan weer een beweging die dat juist vaak aanmoedigt. Ja, in ieder geval steunen ze je in je ziekte en niet op een manier dat ze je willen helpen om van die ziekte af te komen, maar juist om in die ziekte te blijven. En dat is natuurlijk super gevaarlijk. Ja, en nu ben ik benieuwd, hoe kom je nou in die wereld van anorexia naar pro-Anna? Want als je ziek bent, zoek je hulp, hè? Dan ga je het googelen of dan ga je naar de huisarts. Maar hoe kom je dan verstrikt in de wereld van pro-Anna? Nou ja, daar ben ik benieuwd naar. Ja, als je anorexia hebt of googelt, kan je dus hulp zoeken. Denk aan dokters, je huisarts, noem het maar op. Maar je komt ook binnen enkele seconden op pro-Anna websites. Sites waarin er juist wordt gezorgd dat je ziek blijft, dunner wordt en soms zelfs met de dood als gevolg. In dit geval gaat het even om meiden. Wat voor meiden raken hier nou in verzeild? En wat zijn daarvan de gevolgen? We vroegen het aan een expert. Het zijn vaak wel de meiden die al vrij gevoelig zijn. Kenmerken hebben van faalangst, onzekerheid, perfectionisme. Toch wel heel erg afhankelijk zijn van het oordeel wat de ander van jou heeft. De gevolgen kunnen zijn dat je je minder goed kan concentreren. Dat je er somber van wordt. Veel aan het piekeren bent. Veel negatieve gedachten hebt. Fysieke problemen die erbij komen kijken is. Hè, door een beperkt eetpatroon. Mogelijk laxeren, braken. Eenzijdig eetpatroon, afvallen, dat je dus veel duizelig wordt, dat je een kaliumtekort krijgt, waardoor je hart minder goed gaat werken. Ja, ik denk dat we maar moeten kijken wat zo'n coach dan precies inhoudt. Een coach op pro-Anna, wat is dat eigenlijk en wat doet zo iemand? Ik zou zeggen, ik ga gewoon een oproepje plaatsen, ik ga zitten wachten en kijken wat er gebeurt. Wat zeggen die coaches, willen ze me helpen, wat stellen ze voor, wat doen ze, wat zeggen ze? Ik zou zeggen, laten we het maar gewoon eens bekijken. Binnen enkele uren stroomt mijn telefoon vol met zogenaamde coaches. Mensen die me aanbieden om te helpen met mijn ziekte anorexia. Sommigen schelden me uit als ik niet doe wat ze vragen. Anderen vragen weer om naaktfoto's. En eigenlijk allemaal spreken ze zeer manipulerend hun leerlingen toe. Ze zijn levensgevaarlijk en dat maakt me ook ontzettend boos. Vervolgens kom ik in contact met een man die zegt te willen helpen met afvallen. Ik besluit hem telefonisch te bellen en hem te confronteren. Want waarom doet hij dit? En wat blijkt? Als de man vertelt waar hij werkt, schrik ik al helemaal. Jij zit op dat soort forums te zoeken om mensen toe te voegen. Kinderen notabene, jonge meiden. Je snapt toch zelf wel dat dat echt niet kan? Ja, dat kan wel. Maar waarom doe je het dan? Ja, het was het goede bedoeling, maar het is dom voor me geweest dat ik dat bedrag. Maar diep van binnen weet je dat dat ook niet klopt. Jij bent hier de ervaringsdeskundige, jij bent hier de coach. Nee.
Jij noemt jezelf een anorexia coach. Ja. Zo doe jij je voor. Heb je papieren in medische achtergrond? Nee. Nee. Dus je weet helemaal niet waar je het over hebt. In welke branche werk jij? Maar je werkt bij Defensie, man. Ja, dat is ja. Want hoe kom je erbij om gewoon op Google dat soort websites te gaan zoeken? Mensen, jij scout gewoon mensen. Ja, hoe dat vroeger anders ging. Nou was benieuwd hoe dat nou ging. Er zijn veel coaches, heel veel. Degene die mij opvalt is een jonge vrouw. Ze begeleidt bijna 100 jonge meiden, verdeeld over 7 groepen. Ze beheerst een van de grotere websites voor Pro Anna. En daarnaast heeft ze ook een webshop waar ze afslankpillen verkoopt aan kinderen. Ze is manipulerend. Zo worden er afvalwedstrijdjes gehouden tussen kinderen, adverteert ze met pillen en verdient ze geld over de rug van zieke meiden. En ja, zo kan ik nog wel even doorgaan. Ik wil haar gewoon echt in het echt spreken. Weet zij überhaupt wel wat ze aanricht? Maar eerst besluit ik bij haar pillen te kopen, die zelfs in cadeaupapier worden ingepakt voor de kinderen, zodat de ouders denken dat het om cadeautjes gaat. En zij zegt zelf in ieder geval dat hier dan afslankpillen in zouden moeten zitten. Die heb ik natuurlijk onder een valse naam gekocht. Dit zou namelijk voor een 14-jarig kind zijn en voor een 17-jarig kind. Ze heeft het expres in een kinderverpakking gedaan, in inpakpapier voor kinderen. Zodat als ze dit dan opstuurt naar kinderen, dat het geen argwaan trekt. Die ouders denken dan, oh, cadeautje, dat heeft ze ook zelf gezegd in die gesprekken. Omdat ouders dan denken dat het om een cadeautje gaat. En dan valt het niet zo op en kan zij haar werk doen. Ik ga hem gewoon openmaken om gewoon met jullie te kijken wat erin zit. Kijk. Niet aanbevolen voor... En het dan nog verkopen, hè. Niet aanbevolen voor zwangere of zogende vrouwen of kinderen. Sale to persons 70 years of age or younger is prohibited. En wat doet zij exact dat? Ik wil weten of ze weet wat ze aanricht. En ik wil gewoon met haar in gesprek. Wat wel zo is, is dat als ik het ook allemaal bekijk, is zij hoogstwaarschijnlijk ziek. Mentaal ziek. En misschien fysiek ook wel. Dus ik kan daar niet hard in gaan. Ik moet dat met beleid doen. Ik moet haar gewoon een rustig gevoel geven. Dus ik ga met haar in gesprek. Ik wil kijken wat ze zegt. En ik ga er maar gewoon heen. Weet zij wat zij aan het doen is? En snapt ze waarom ik daar een probleem mee heb? Ik zou zeggen, camera aan en actie. We gaan maar gauw beginnen. Ik ga aanbellen. Ik ben heel benieuwd of zij nou begrijpt wat hier nou fout aan is. Wij doen nu onderzoek naar Pro Anna. En ik weet ook dat jij een verleden daarmee hebt. Ja, klopt. En wij hebben best wel vervelende dingen ook gevonden. En ik was toch wel heel benieuwd hoe dat precies zit. Oké, ja, mag. Het is wel goed, hè? Eigenlijk doe ik heel veel confrontaties. En je bent eigenlijk de eerste die me boos maakt. Niet nu, hoor. Maar, oh, serieus? Ja. Het staat hier bijvoorbeeld notabene op dat je die niet aan kinderen mag verkopen. Je hebt ook een forum waar notabene wedstrijden worden gehouden om af te vallen. Ja. Ja, nee, maar van mij mag je alles weten. Het is echt... Want het lijkt nu ook al bijna alsof je niet zelf weet hoe... Dat het bijna eigenlijk schandalig is. Nou, want dat nee. Voor... Je helpt mensen niet. Jawel, als je weet hoe de community echt, zeg maar, in elkaar zit. Het maakt me wel boos dat je dit... Dat snap ik. Waarom moet dit dan? Dit hoeft toch niet? Omdat... Je zou ook kunnen zeggen, ik heb ervaring daarmee, ik wil mensen helpen. Er zijn instanties waar je alleen maar mag werken... Als je ook zelf patiënt bent geweest, dat zijn allemaal plekken waar juist die, jouw ervarings en jouw kennis daarvan, wordt daar juist heel goed ingezet, vind ik. Dat weet ik, en op zo'n forum. Denk ik al gauw, waarom moet dit? Dit gaat van hot naar her. Ja. Je kent die meisjes niet, je weet helemaal niet hoe ver ze zijn. En dan denk ik, ja, is dit een goede hulp? En dan is mijn antwoord nee. Want ik snap wel, ik heb zeg maar... Je gaat hier dus ook niet mee stoppen. Dus als je... Nee, want ik heb hier zo tot nu toe... Nee, absoluut niet. Want ik heb hier tot nu toe... Dat vind ik wel jammer. Nee, want dan begrijp je denk ik niet wat er gaande is. Want... Nee, dat klopt.
Nee, want wat het is... Kijk, er zijn verschillende groepen, omdat de, zeg maar, Pirinskini 1 tot en met 6 is voornamelijk mensen met een eetstoornis die gewoon niet therapie durven, kunnen of wat dan ook. En ja. Die leiden wij op die manier dus in goede banen. Dus ja, maar het betekent... is echt heel groot. Je hebt ook wel veel groepen en een forum en zo. En dan, Ja, daarom juist. Nee, maar ik doe erg om erger te voorkomen. Want erg willen ze toch wel. Snap je het? Ze willen erg. Nee, precies. Dus die meiden zijn ziek. Ja. Toch? Ik ben zo verschrikkelijk ziek. En ik weet, mensen, ook maar zoals moet een ik, ziek iemand een ander ziek iemand helpen? Om niet nog zieker te worden, ja. Maar moet je niet eerst daarvan genezen zijn en dan met je expertise en je kunde en je kennis daarvan, uit die tijd, dan pas weer terugkoppelen naar een generatie die nu in die fase zit? Ja, ben je nu wel in staat om dat goed op een goede manier en een wijze manier te doen? Als ik dat zeg maar op die manier zou doen, dan zou ik zeg maar tegen hun zeggen, meisjes, ga normaal eten, doe dit niet. En wat gaan zij dan doen, denk je? Nee, als ik zeg, doe eens niet zo gek, val niet af, je bent mooi zoals je bent, dan snap ik dat hun dat niet van mij aannemen. Als ik er niet zou zijn, ja, dan weet ik dat ze nog zieker worden. Want ik zeg tegen hun... Ze moeten blij zijn dat jij er bent. Ja. Ja. Echt waar? Ja. Want, en ik denk dat jij blij moet zijn dat ik er ben. Want anders... Ben ik niet, echt niet. En dit is dus een stuk van mijn website, zeg maar. Ja. Er komt een nieuwe. Ja. Want dit is hem, zeg dit maar. Ook? Dit gaat ook door? Ja, want... Vind ik jammer. Snap ik. Ze is overtuigd van haar eigen gelijk. Ze snapt het niet en ik besluit het gesprek maar te beëindigen. Dit heeft geen enkele zin en ik besluit maar weg te gaan. Stoppen? Nee, daar pijnt ze niet over. Ja, waarom doen de coaches en de forum-eigenaren dit nou? Vaak is het een kwestie van macht, lust of seksueel misbruik en manipulatie. Dat is vaak het doel. Bij deze mevrouw die ik net heb gesproken gaat het om helpen. Ze denkt echt dat ze de meiden hiermee helpt. En dat blijft ze ook beweren, ook na ons gesprek. Is dit nou verboden? Nou nee, en dat vind ik bizar. Het OM blijft het lastig vinden dit soort mensen te vervolgen. In andere landen zijn sites en forums opzetten in dit thema strafbaar. En hier is dat afgewezen door de Tweede Kamer. Iemand extreem laten vermageren is namelijk niet strafbaar in ons land. Elk jaar komen er 1300 mensen bij met anorexia. En het probleem groeit dus, al helemaal in de tijden waarin we nu leven. Iedereen is wel onzeker. En voorlopig gaan de forums en de coaches hier gewoon mee door. We hebben ook iemand gevonden die zelf een eetstoornis had en daar gelukkig nu vanaf is. Ze is genezen. Ze wil anoniem graag iets zeggen over deze situatie. Nou, wat ik van zulke coaching vind. Ik vind het belachelijk en ik word er boos van. Dit omdat kinderen rond die leeftijd gewoon heel erg kwetsbaar zijn. En heel erg goed gelovig. Tegen zulke meiden was echt zoek hulp. Want als je nog langer wacht, kom je steeds meer in de problemen. Ik kan het niet onder woorden brengen hoe boos het mij maakt. En dus zou ik willen vragen, meld dit. Ga dit bespreken in de Tweede Kamer. Moet er niet een wet komen, een duidelijk plan op het moment dat er zo'n coach is? En wat mag een coach wel en wat mag een coach niet? Dit mag dus overduidelijk hopelijk niet. Maar ja, het is altijd discussie weer in de Tweede Kamer, elk jaar over het thema, over wat je daar nou mee aan moet. Maar knopen worden niet doorgehakt. Dus ik zou zeggen, Thierry Baudet, Mark Rutte, ik kan ze allemaal opnoemen, doe hier iets aan. Hier moeten we wat mee doen en ik hoop dat jullie allemaal deze video delen. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Deze video's kun je terugkijken, ook de andere items, op ad.nl of op het YouTube-kanaal Vrije Vogels. Abonneer ook op Vrije Vogels op YouTube. Volg me even op Instagram als je wil weten wat er wordt gemaakt. En dan blijf je altijd op de hoogte van hoe en wat en wanneer. Dan zou ik zeggen, doe een duimpje omhoog. En laat ook even beneden achter onder deze video wat je hiervan vond. En misschien heb je ook nog ideeën waar ik de volgende keer in moet duiken. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog, reactie, abonneer. En tot de volgende keer. Doei!